Zoals ik begrepen heb is hier vandaag het Swin College aanwezig, waar ze 5 adviesbureaus hebben samengesteld en die gaan ideeën aanleveren over hoe we met de krimp om zouden moeten gaan. Als ik het goed voor heb, worden er vandaag 2 bureaus geselecteerd die dan verder mogen naar de finale op 10 juni. Dus ik ben benieuwd, ik ben hier vooral om inspiratie op te doen. Ja, we hebben natuurlijk vanmiddag echt een hele mooie manifestatie gezien, vind ik zelf. We hebben hier in deze gemeente te maken met demografische krimp. Vaak is het dan zo van de bevolking krimpt, dus de mogelijkheden worden minder. En vanmiddag heb ik dus een aantal jongelui gezien die eigenlijk hebben nagedacht over oplossingen, over hoe kun je het dan toch dynamisch houden en actief houden. En ook aantrekkelijk voor jongelui en dat vind ik ontzettend belangrijk dat ze dat doen. Over hoe wij de krimp in Zeeuws-Vlaanderen of in West-Zeeuws-Vlaanderen zouden oplossen. Dat moesten wij gaan uitleggen. De krimp, en kan je een beetje uitleggen wat de krimp inhoudt? Nou, we hebben hier het probleem in de regio dat te veel mensen weggaan na het studeren en nadat ze hier klaar zijn met de middelbare school. Gaan ze door naar de universiteit en komen ze eigenlijk niet meer terug. En zo neemt de bevolking te veel af hier in West-Zeeuws-Vlaanderen. Oké, en wat zijn jouw punten hiervoor om de jongeren in Zeeuws-Vlaanderen te houden? Nou, wij met ons groepje hebben vooral besloten om te focussen op oudere mensen. Dat wij gewoon niet aantrekkelijk zijn. We kunnen nooit zo aantrekkelijk worden voor de jongere mensen als steden zoals Amsterdam, Rotterdam. Dus we moeten maar gaan focussen op de oudere mensen. En deze oudere mensen zullen vanzelf, zoals door zorg bijvoorbeeld, de jongere mensen met zich meenemen. Dit is wat wij onze oplossing zijn. Had jouw groepje ook gewonnen? Ja, wij mogen nu, volgende week mogen we door naar Hulst en mogen we voor weer een groot publiek presenteren.